être schuldig. Tussen loyaliteit en dwaasheid. Als uw loyaliteit only benefits the system, alleen maar voordelen heeft voor het systeem. The system, maar het systeem doesn't benefit you. Het geeft voordelen you voor are not loyal. U. Dan bent u niet loyaal. You are bound. U bent gebonden. This generation has a false concept deze of generatie heeft een valse conceptie van loyaliteit. 20, years, 20 jaar. The anointing of your church en de zalving van uw kerk. Cannot break the yoke of masturbation. Kan de juk van masturbatie and you stay in the name of en loyalty. En u blijft in de naam van loyaliteit. You are missing your destiny. U mist uw bestemming. 20 years. 20 jaar. The yoke of lust. Juk van lust. Cannot break over your life. Kom in the name of loyalty. In de naam van loyaliteit. Loyalty. Loyaliteit. Is killing some of your destiny. Sommige van uw bestemming. But Elijah said. Maar Elia zei. I want to see fire. Eerst wil ik vuur zien. Can my church heal me? Kan mijn kerk mij genezen? Can my church change me? Kan mijn kerk mij veranderen? Can my church deliver me? Kan mijn kerk mij bevrijden? Can my church prosper me? Kan mijn kerk me verspoedigen? Kan mijn kerk me opwekken? Can it change me? Kan het me veranderen? Where is the fire? Waar is de vuur? Where is the fire? Waar is de vuur? Where is the fire? Waar is het vuur? Where is the fire? Waar is het vuur? I want to see fire in my generation. Not a bunch of yes sirs. Hier is al ja meneer. Jump in the ditch. Ja, spring in de sloot. Yes apostel. Ja apostel. Remove your clothes. Ja, doe uw kleding uit. Yes apostel. Ja apostel. Jump in the air. Ja, spring in de lucht. Yes apostel. Ja apostel. Where are my church members? Waar zijn de kerkleden? Where are my sons? Waar zijn mijn zonen? Say, apostel. Is er apostel? It's time for the church to grow. Het is tijd voor de kerk. Apostel. It's time for people to be set free. Apostel. It's time for the sick to be healed. That's why we don't grow. Daarom groeien we niet. Because we have taught them false loyalty. Want we hebben ze valse loyaliteit gedaan. Where are my sons? Waar zijn mijn zonen? Let's say apostel. Je zegt apostel. We need a bigger building. We hebben een groter gebouw. Otherwise the church won't grow. Anders zal de kerk niet apostel. Groeien. Apostel. We need to pray more. We moeten meer bidden. Otherwise the church won't grow. Anders zal de kerk niet apostel. Groeien. Apostel. We don't fast enough. We vasten niet apostel. Genoeg. Apostel. We don't pray enough. We bidden niet apostel. Genoeg. Apostel. Apostel. We are too casual. We zijn te gewoon. Apostel. Apostel. We are too sinful. We zijn te zonde. Apostel. Apostel. We are too worldly. We zijn te wereld. They call it loyalty. Ze noemen het loyaliteit. And their loyalty. En hun loyaliteit. Only benefits the thing they are loyal to. Heeft alleen voordeel voor hetgeen waar ze loyaal aan zijn. En het doodt hen van binnen.